Yveske krijgt even wat molken van mijn lief. En Uniek krijgt een laserbehandeling. Joeke, Kiki. Yeah, but they are not together. No, no, not always. Also because they move when the uterus is not attached already and the wall of the uterus. Nice. Bjarni, Spidey, Glendy, Daisy, Pete en Mario. And that's me. Ik heb een ranjas voen. En ik ging gewoon naar de hinders. En het ruikt echt heel heel. We hebben deze uniek korallen. Dat is Rijntje. I just wait a minute. Because it's raining very hard. Nice. They don't mind at all. Uniek. Hey. Hey Uniek. Is mijn orenjas leuk? Die raanjas. Ik ben een week aan fit geweest. En ik zie nu voor het eerst weer. Dit
Dit is uniek. Sally. Wonder. Korallen. Rijntje en Yveske. En ze binnen daar in de tunnel bij ze alle herrie aan het maken. Omdat de tunnel verzakken is. Of zoiets. Omheen komt. Maar ik zie ze. Hey, uniek. Hoi. Hey, wonder. Hey. Ja, Pieter. Hey. Hey, Yveske. Hoi. Hey. Kom, Yveske. Hey. Hallo. Hey, Yveske, dat is Sally. Hey. Wonder. Yveske. Yveske. Hey, korallen. Yes.
Hey, Glenny. Hallo. Mario. Peach. Hey, Mario. En Daisy. Hey. On top and dreamy. Nou, en hun willen dus heel graag naar binnen. Korallen, Wunder, Sally, Uniek, Yveske, Rijntje en ik weer onval van deze. Peach. Ja. Daisy, Mario en Wendy. Maar ik zal ze naar binnen dan. Hey joh, dat is maar net skoppen. Ik weet net wat mooi is.